In deze film maak ik een blauwere lucht. En zoals je hier ziet heb ik een collecties met foto's met op zich al aardige blauwe luchten, maar je ziet daar toch wel verschillen in zitten. En ik ga van één foto de blauwe lucht aanpassen. En dat doe ik natuurlijk in de ontwikkelmodule met deze foto. Om de blauwe lucht aan te passen, zal ik toch moeten werken met een vorm van een selectie. En om met selecties te werken en aanpassingen te doen in die selecties, is het aanpassingspenseel hierboven het aangewezen gereedschap. Dus als je dat aanklikt, krijg je hier de instellingen die je kunt maken en daar wat gegevens over het penseel. Ga je boven de foto hangen, dan krijg je een soort van penseel voor je neus, wat je hier groter kunt maken. Of als je de doezelaar kleiner maakt, dan maak je het verloop van de rand eigenlijk wat kleiner. Ik denk dat dit wel een aardige optie is. En vervolgens ga je gewoon tekenen in je foto. En hiermee teken je eigenlijk waar je dat masker toe wil passen. En het is een beetje lastig te zien natuurlijk. Nou, dan heb je hieronder de optie geselecteerde mask overlay tonen. En als je daarop klikt, dan zie je gewoon keurig waar je geverfd hebt. En zo kun je dus doorverven. Nu is mijn masker is rood. Wil je dat in een andere kleur hebben, dat kan ook. Hou dan de shift ingedrukt en druk op de O. En je zult zien dat de kleur verandert. Zo heb je rood, groen, wit, zwart en weer terug naar rood. Maar aangezien de lucht blauw is, vind ik rood wel een prettige kleur om mee te werken. Ik heb de lucht grotendeels geselecteerd, behalve de rand. Ik ga dat een klein beetje nauwkeuriger doen en ik ga dat doen door Lightroom te vertellen dat hij anders moet gaan denken. Ik vind dat het bereik van mijn masker gebaseerd moet zijn op kleur. En hij gaat dan een beetje kijken naar blauw en alles wat niet blauw is, dat selecteert hij niet mee. En ik maak even de kwast wat kleiner en je zult zien als ik bij de rand kom, ook al ga ik lichtjes met de tip over de metalen rand, hij pakt hem niet mee. En dat is heel fijn. Want ik wil mijn blauwe rand natuurlijk niet blauwer kleuren. Sterker voorbeeld, als ik hier over deze ja, lampjes heen ga. Ik ga er gewoon recht overheen en hij pakt ze praktisch niet mee. Klein beetje hier op de rand wel. Maar dat corrigeren we zometeen. En natuurlijk ook de andere hoek van het gebouw moet ik netjes meepakken. Zou ik met mijn selectie niet zo netjes zijn, dan zou ik eigenlijk hele rare randen krijgen als ik mijn lucht. Tot in het extreem blauwe gaan maken. En dat hij af en toe een stukje blauw uit de reflectie meepakt, dat is niet erg. De reflectie mag misschien her en der ook wel wat blauwer. Om een stukje te deselecteren, ik heb hier bijvoorbeeld net iets te veel van het lantaarntje gepakt. Kun je hierop wissen klikken of je houdt tijdens het poetsen de alt ingedrukt. En wat je dan doet, is eigenlijk gewoon over hetgene heen gaan wat je geselecteerd hebt. En het is misschien net niet goed te zien, omdat het allemaal heel klein is. Laat ik het zo eens houden. Ik heb nu dus een selectie gemaakt van mijn lucht. En uh, ja, ik ga deze blauwer maken. En dat gaat natuurlijk niet als dit allemaal roodachtig is. Dus ik zet de geselecteerde masker overlay tonen weer uit. En ik kan nu aan de slag. En eigenlijk hoef ik maar twee dingen te doen. Ik ga een klein beetje aanpassingen maken in de temperatuur van de witbalans. En ik ga de verzadiging een beetje aanpassen. En die temperatuur, die trek je natuurlijk inderdaad richting het blauwe. En dat zou je helemaal kunnen overdrijven. Maar dat is op zich niet nodig. Het is natuurlijk allemaal erg smaakgebonden. Dit is de stand waarvan we vertrekken. Nou, en dit vind ik al een aardig verschil. De textuur zet ik even terug naar 0. En ik zet de verzadiging wat omhoog. En daarmee wordt het blauw wat meer blauw. En als ik dit nou even allebei helemaal overdrijf, dan zie je ook wat ik bedoel met die randen. Vooral hieronder zie je dat mijn masker eigenlijk gewoon niet goed genoeg is. Nou, geen probleem. Ik kan gewoon het masker een klein beetje uitbreiden. En die blauwe rand zo wat beter, wat strakker maken. En daarom is het dus wel belangrijk. Mocht je gewoon heel extreem willen gaan worden met je kleuren, dus mocht je echt zo'n blauwe lucht krijgen zoals we nu gemaakt hebben, dan is, het dus zaak, dan is het dus zaak dat je gewoon een nauwkeurige selectie hebt gemaakt. Je ziet ook wat het probleem wordt met de wolk. De wolk wordt eigenlijk ook gewoon blauw, terwijl die netjes wit mag blijven. Dus ik wist ook dat gewoon heel netjes uit de selectie. Zo klopt die volgens mij wel beter. Maar ik vind dit dus gewoon veel te extreem. Dus ik zet mijn temperatuur gewoon een klein beetje naar links en mijn verzadiging een klein beetje naar rechts. En ik heb gewoon al een prachtig blauwe lucht. Als ik bijvoorbeeld even de Before laat zien. Dit is wat we oorspronkelijk hadden. En dit is wat we nu hadden. Dan is het in ieder geval toch al een stuk meer zomer. En zo eenvoudig gaat dat dus. Ik zou zeggen: bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En doei-doei.